WO-voorzitter Michael Salons die heeft er met enkele leden een protestbijeenkomst gehouden bij vuilstortplaats Onamibo. De politie kwam eraan te pas en het is allemaal uit de hand gelopen, waarbij niet alleen Michael Salons tegen de grond gedrukt werd, maar ook de vrouwelijke bestuursleden, de ondervoorzitter en ook nog een ander lid van het bestuur, die hebben rakkenklappen moeten incasseren. Hedenochtend zijn ze geweest bij de politie, maar op de zaterdag wordt er nu anders gewerkt door de politie. Vandaar dat zij zich dan weer maandag daar zullen moeten begeven. TBN Prime Alert ontmoette hun voor politie Duisburgland en we spraken over het incident of over het gebeuren te vuilstortplaats Onamibo. Ik ben Natasha Salomons, ondervoorzitter van de WO. Ik ben Nafisa Oelers, algemeen secretaris van de WO. Ja. Mevrouw Salomon, kunt u ons Salomons. Jullie waren gisteren bezig met een vreedzaam protest bij Onamibo, vuilstortplaats. Wat gebeurde er toen? Het was eigenlijk niet echt een protest. Het was geen protest, het was een prikactie. We hadden gisteravond een prikactie te Onamibo om met onze leden samen te zitten. Om zo de minister erop te wijzen dat we heel serieus zijn. Dat we een streefdatum nodig hebben. En dat we niet willen wachten op wanneer de minister zin heeft om te reageren. Maar we hebben heel duidelijk een datum nodig per punt. En we zijn daar heel serieus mee. En dat is dan een van de prikacties van de bond geweest. En op een gegeven moment kwam de politie? Op een gegeven moment kwam de politie heel stoer doen. En de politie is heel hardhandig omgegaan met onze bondsleden. En de politie heeft zich misdragen op locatie. Misdragen in welke zin? Misdragen in de zin van dat ze zowel meneer Salons als mevrouw Salomons als leden van de bond, werknemers van het van het ministerie die daar bezig waren te werken. Tijdens onze vergadering hebben ze allemaal mishandeld, weggestoten, geduwd, gegooid. Mevrouw Salomons is bijna in de goot gevallen. En de buitenstaander moest tussen haar en de politie komen staan, zodat ze niet omver valt. De bril is half gaar geslagen. En ik vind dat de politie zich autoritair heeft opgesteld. En zich niet heeft voorgesteld. Zich niet heeft gelegitimeerd. Ze hebben geweigerd om dat te doen. Ze hebben geweigerd zich te We hebben het legitimeren. continu gevraagd. En ze hebben echt gewoon geweigerd. Het was namelijk zo, ik heb dus alles proberen te filmen waar ik kon. Misschien vonden ze dat niet zo leuk. Maar op een gegeven moment stootte een van die agenten me. Ik heb natuurlijk aangegeven, kom niet aan mijn lichaam, je moet me niet stoten. Ik bedoel van, je kan me ook netjes en beleefd vragen, mevrouw, kunt u opschuiven. En toen kwam zijn collega me ondersteunen. En was ik al bij die balustrade, eigenlijk die poort. Betonnen blok. Ja, en dan heb je daar achter een goot. En ze hebben me keihard gestoten. Gelukkig was er een buitenstaander, want ik zou echt eroverheen vallen. Ik heb er nog een slag gekregen hier bij mijn oog. Ik weet niet als u dit ziet, blauwe plekken ook aan mijn armen waar ze me hebben gestoten. En ik vind dat onterecht. Omdat we daar waren op een vreedzame manier. En we hebben ook aan de politie gevraagd dat wij onze vergadering met onze leden daar konden vervolgen zonder dat zij erbij waren of wie dat ook als buitenstaander. Want wat wij met onze leden hebben te bespreken, hoeven zij niet bij te zijn. En we hebben dan ook duidelijk aangegeven dat als we dat kunnen doen, dan gaan we weg. Ja. Maar ze wilden het hardhandig aanpakken waarschijnlijk en wijzen wie ze zijn. En ik vond het heel onterecht hoor, wat ze hebben gedaan. Er zijn andere manieren om dat op te lossen als politie. En we hebben de politie gezegd, we zijn niet daar om de werknemers te belemmeren om hun werk te doen. We zijn daar om met de werknemers te vergaderen. We zijn daar om aan te geven dat we serieus zijn. En we waren niet daar om ruzie te zoeken. We hebben ook geen ruzie met de minister. We zijn verantwoording verschuldigd aan onze leden. En die leden hebben een datum nodig. We weten dat de minister werkt.
Maar als de minister serieus is, dan geeft de minister aan, voor dit punt heb ik zoveel tijd nodig. Voor dat punt heb ik zoveel tijd. Dat is wat we willen. En als we dat onze leden nu kunnen geven, dan komt iemand als een poppenkastspelletje over. En dan gaan we daar vergaderen met onze werknemers. Je moet de medewerkers power inbouwen. Die mensen werken zonder zin. Je moet zin hebben om aan het werk te komen. Dus wij als bond doen dat. En de minister mag dan zeggen dat hij wel bezig is. Je bent bezig, maar als je serieus bent, stel je een datum in de toekomst vast. Van ik wil serieus hieraan werken. Dat geeft me tot op dat moment. En dan is dit een prikactie dat we gisteravond hebben gehad. Om aan te geven van wij zijn wel serieus. En we hebben die datum wel nodig. En dan komt de politie. En dan praten we, zeggen de politie, luister nou, we zijn niet hier om het werk stop te zetten. We zijn hier om te vergaderen met onze leden. En dan wanneer die vergadering is afgelopen, geeft u de ruimte, gaat u even weg, want we hebben onze zaken te bespreken. Wanneer we klaar zijn met de vergadering, dan gaan de werknemers door. Want die trucks die daar hun vuil komen storten, moeten toch worden genoteerd. En de politie wil besluiten dat die trucks langs gaan. De politie wil dat bepalen, dat het alle dol gegooid. Dus we leven nu gewoon in een markt. De politie heeft gisteravond een markt gecreëerd. Is dat de functie? Is dat de taak van de politie? En we staan er nu hier bij hoofdbureau politie, Duisburgland, mevrouw Salomons. De reden? Klopt. Wij zijn dus van plan om bij OPZ onze aangifte te doen tegen deze agenten. Gisteravond zijn we dus wel bij de arts geweest. Er was ons aangegeven om aangifte te doen bij politiepost Hultuin, maar dat gaan we absoluut niet doen. Waarom zouden we een aangifte doen bij dezelfde agenten die het hebben veroorzaakt? Dan kom je nergens terecht. We zijn dus hier gekomen vanmorgen omdat ons doorgegeven was door een collega-agent van dat we hier konden zijn. Maar blijkt dat we het op afspraak moeten zijn hier op de zaterdag. Dus maandag zijn we weer terug hier. Ja. U zegt dit is wel, u zegt dat dit wel voor wat betreft jullie vakbondswerk, dat dit wel een dieptepunt is? Nou, dieptepunt als in... Ja, nou, in de zin dat de politie zo te werk is gegaan tegenover jullie, terwijl jullie daar gewoon bezig waren te werken. Ik vind dat de politie gewoon aan mijn recht is gekomen. Ze moesten gewoon niet aan mijn lichaam komen. Kon op een andere manier opgelost worden. Maar vakbondswerk, daar stoppen we niet mee. We zijn er voor onze leden. Ik heb misschien die slag geïncasseerd, maar ik doe het nog steeds voor mijn leden. We doen het nog steeds voor alle werknemers van OW. Dus ongeacht wat er ook gebeurt, we zijn er nog steeds. Ja, jullie voelen jullie niet geïntimideerd? Absoluut niet, ik niet. Maar ik vind het wel een kwalijke zaak dat de politie zo moest optreden. Want het kon op een andere manier en dat weten we allemaal. U voelt zich niet geïntimideerd? Nee, ik voel me niet geïntimideerd. Ik vind wel dat die agenten die daar zijn gekomen een smaad hebben gelegd op de politie over het algemeen. Omdat ze wel degelijk weten dat het zo niet hoort. Ze hebben zich niet gelegitimeerd. Ze hebben niet aan ons verzoek voldaan. We waren niet bezig te vechten. En dan heb je ook stappen die de politie zou moeten ondernemen. Om aan te geven van luister, maar je moet nu weg. Als dat hun standpunt is. Ik zeg maar wat. Maar ze hebben niets gezegd, dus eigenlijk kan ik niet voor ze praten. Maar als je een bepaald standpunt hebt als politie, je moet je werk doen. We snappen dat, we hebben alle begrip daarvoor. Dan zeg je van luister nou, want de politie moet waarschuwen. Als je dit niet doet, dan gaat dit gebeuren. Er is geen waarschuwing gekomen. Ze zijn gekomen en ze hebben dominant gedaan. En dat is een smaad voor de politie in Suriname. Want vorige week hadden wij ook zo'n prikactie en dan hadden we het bij de autowerkplaats hier verderop aan de Duisburglaan. En daar hebben die agenten correct met ons gesproken. Ja. Wij waren bezig in een vergadering, ze riepen ons, we hebben duidelijk aangegeven, in momentje, we komen zo bij u. En precies daarna zijn we ook met ze gaan praten. Ja. En dat was op een correcte manier. Maar wat gisteravond is gebeurd, sorry, kan niet door de beugel. En zegt u op dit moment wel blij te zijn dat u het geheel hebt gefilmd? Oh ja. Ik ben trots op mezelf. Natuurlijk, tussendoor kon ik niet filmen. Want terwijl hij op mij afging, heb ik natuurlijk mijn telefoon ook weggenomen. Ik was ook bang voor het ergste. Of mijn telefoon stuk, of dat ze mijn telefoon van me zouden afpakken voor het feit dat ik alles aan het filmen was. Maar ik heb het eigenlijk gedaan uit veiligheid van ons. Van onze leden en van ons bestuur die daar aanwezig was. Dus die gemeenschap kan nu oordelen aan de hand van deze beelden? Ja, zeker. Ja? Want we zijn
hardhorend geweest om ons te verwijderen van de plek. Dus de politie heeft haar werk gedaan. Maar niet op de juiste wijze. Ik heb het al gezegd. Zoals ik gewend ben in mijn 40-jarige vakbondscarrière. Is dat je me in de boeien moest slaan en meenemen. Maar niet mishandelen. En nog mijn bestuursleden. Erg laag. Voor mij niet zozeer. Want de inspecteur heeft me genomen en op de grond gegooid. Ja, en dan biggie, allemaal trangen. Ja, dus allemaal bonk met op de grond. Ik ben zo'n smalle vakbondsleider. Maar dat je zelf die vrouwen aanvalt met klappen. Niemand. Dat is helemaal niet toe te laten. De gemeenschap zal daarover oordelen. Daarom ben ik blij dat ze gefilmd hebben. Wat ik wel gemerkt heb, is het moment, want dat hebben ze niet kunnen filmen, maar we hebben genoeg getuigen op bij schuilstortplaats. En ik ben naar de dokter geweest. Schaafwonden op mijn rug, schaafwonden aan mijn voet. Ja, lichaamspijnen nu. Ja. Dus er is genoeg getuigen. Maar dat moment dat ik op de grond gesmeten werd door die inspecteur, ja, hebben ze haar ook aangevallen. Dus ik neem aan, ze mocht dat niet filmen. Want dat hebben we niet kunnen filmen, want ze hebben er direct aangevallen. Ik zag de beelden van uw voet, Ja. dat bloedde ergens. Ja, dit zijn schaafwonden. Kijk, hij is nog goed opgezet. Mevrouw heeft vanmorgen nog bij het poetsen, toen ik aan het poetsen was, heeft ze nog een schaafwond op mijn rug ontdekt. Mina sapur mi blusja. Maar overal heb ik ook luchtregels bij. We zijn naar de dokter geweest, dus alles is vastgelegd. Zij en ik zijn gisteravond direct naar de dokter geweest, omdat we dachten we moeten hier komen. Belangrijk is, ik weet niet of ze het al hebben gezegd, ze hadden ons geadviseerd om aangifte te doen bij politieresort Houten. Maar het is politieresort Houten die ons heeft mishandeld. Zou u dat doen? Ik niet. Dus we hebben gezegd, we komen naar OPZ. Dus maandag bent u weer hier. Ja, ze gaan bellen. We hebben een telefoonnummer gehad. We gaan bellen om een afspraak te maken. En dan, zodra we een afspraak hebben, dan komen we er terug. Want dit kunnen we niet zo laten. Anders zullen meerdere vakbondsleiders, wanneer ze opkomen voor de rechten van de Rokomang, zullen ze mishandeld worden. Dus wij moeten er, het is nu gebeurd met mij. Als we het zo laten, dan zal het ook gebeuren met die andere vakbondsleiders. En dat kan ik naar mijn afbouwen van de vakbeweging niet laten voor die jongeren dat dat verder gaat gebeuren. No way. U voelt, eenzelfde vraag heb ik ook de dames gesteld. U voelt zich niet geïntimideerd? Nee, dan kent u deze vakbondsleider niet. Ja? Ik word juist aangezet om mijn draaiboek af te werken. Want ik heb een draaiboek. En mijn draaiboek is zodanig uitgezet dat ik het heel jaar actiemomenten zal hebben. Ja? En de minister mag erop rekenen. Ik heb één ding gezegd. Er zijn maar 2 zaken die mij zullen stoppen, ja, om mijn draaiboek niet af te werken. Is 1 een heel makkelijke, dat de minister met ons aan tafel zit. En we gaan naar het streefdatum dat wij hem vragen vanaf 16 maart. Om zaken op te lossen. En de tweede is dat ze me moeten afmaken.